ready to deploy downrange. Roger that, Overwatch. Secure the objective. Hardpoint identified. Ja, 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 natuurlijk Vissie hier weer. En vandaag weer een hele spiksplinter nieuwe commentary hier op mijn kanaal. En spiksplinter nieuw zeg ik expres, omdat jullie ook een spiksplinter nieuwe game op de achtergrond zien natuurlijk. Jullie zien Black Ops 3. Een nieuwe Call of Duty die uit gaat komen binnenkort. Super tof, super gaaf en super vet natuurlijk. Gameplay is trouwens niet van mijzelf, het is van Paul. Paul speelde hier namelijk op Gamescom. En hij speelde hier onder andere met Jan Jaraski en met Vincent The Terms. En een paar Franse YouTubers die heel erg irritant aan het snipen waren overigens. Of tenminste eentje was iemand heel erg irritant aan het snipen. En onder andere ook Veerkrats. Wie was er? Veerkrats, hè, zeg Jan. Ik geloof dat ik het goed zeg. Die was er ook. Die zat naast Paul trouwens. Die was ook aan het spelen. Helaas had hij maar 3 potjes kunnen opnemen daar. Want het ging nogal snel. En het duurde echt lang voordat het volgende potje startte. Helaas dus maar 3 potjes. En eigenlijk al het gameplay was matige gameplay. Maar ja, daar gaat het ook helemaal niet om. Want kijk, je speelt alles met YouTubers onderling. En dan weet je hoe het gaat. En iedereen is eigenlijk wel goed. Ja toch? Dus het is gewoon heel erg lastig om dan wat leuks te laten. Qua gameplay laten zien. En wat eigenlijk ook helemaal niet boeiend is. Want jullie zien lekker gewoon Black Ops 3 op de achtergrond. Ik ga gewoon vandaag met jullie een paar dingetjes hebben. Over wat dingetjes hebben die mij opvielen. Wat mijn mening erover is. En wat ik zelf ook verwacht, zeg maar, ervan. Allereerst even wat over de wapens waar Paul mee speelt. Hij speelde hier namelijk met 2 verschillende wapens. Hij speelde in eerste instantie met de Kuda. Later ging hij naar de Razorback toe. Razorback was overigens niet speelbaar als het is op E3. En nu is het wel leuk dat eigenlijk in deze gameplay voorkomt natuurlijk. De Kuda, hij speelde in ieder geval met Fastmag, Grip en Suppressor. Dat is wel goede testmint, oftewel Primary Gunfighter. Je kan trouwens tegenwoordig ook, tenminste in deze game kan je ook met 4 testmint spelen. Maar dan heb je dus 2 keer Primary Gunfighter nodig. Dus kost je wel heel erg veel points natuurlijk. Ik ben zelf zeg maar meer van de perks, dus ik zal waarschijnlijk wel de perks gebruiken. Maar in ieder geval, primaire gunfighter is Fastmag, Grip en Suppressor. En met de Razorback speelde hij met Fastmag, Red Dot en ik denk Extended Max. Want ik weet het niet eigenlijk, want ik kan het niet heel erg goed zien. En ik herkende dat tekentje zeg maar niet wat er zeg maar op stond. Dus ik ga vanuit van de Extended Max. Hij speelt in ieder geval met de perks Flak Jacket, Scavenger en Fast Hands. En Blast Suppressor. Scavenger kent natuurlijk iedereen. Flak Jacket ook natuurlijk. Dat kent iedereen. Blast Suppressor is natuurlijk, zelfs Advanced Warfare, zeg maar, de mobility. Als je beweegt, zeg maar, je jumpt omhoog, dan zie je dat niet, zeg maar. Wat nog meer? Fast Hands, ja, dat is natuurlijk logisch. Dat is de snelle wisselen. Alleen, het heeft, als het goed is, ook Steady Aim Pro, als ik het goed heb. Voor mij is Steady Aim Pro. Dan moet ik even goed nadenken over. Ja, laat maar. In ieder geval, het heeft iets met Steady Aim te maken. Vastend. Allereerst de map design natuurlijk. Kijk, dit is op zich wel een gaaf, heel leuke map. Dit was de grootste map, denk ik, die we konden spelen daar ook. En nu ziet het, Paul speelt natuurlijk hardpoint op, dus dat maakt het niet zoveel uit. Want iedereen komt wel richting die hardpoint naartoe. Dus dat is altijd fijn natuurlijk. Maar over het algemeen zijn de mappen goed en overzichtelijk. En grafisch zijn ze ook dik in orde. En vooral wat voor mij heel erg belangrijker was. En wat mij heel erg opviel, is dat het contrast heel erg goed is eigenlijk. Ik had eigenlijk een beetje last van, bijvoorbeeld bij Call of Duty Ghost en Advanced Warfare. Had ik er last van dat mannetjes zeg maar blenden tegenover de achtergrond. Hè? Dus als ik bijvoorbeeld hier ga staan tegen nu, dan doe ik nu zwart tegen wit. Dus dat zie je heel erg goed natuurlijk. Maar zeg maar, ik zeg maar wat. De kleding is een beetje grijzig, wittig zeg maar. En je staat tegen een muur, nu besneeuwd. Dus dan zie je dat gewoon lastig. Dan kan je gewoon even, als je in de drukte beweegt zeg maar, dan kan je dat gewoon even overslaan. Bijvoorbeeld dat je het overslaat. En dat is vooral voor mij iets wat ik heel erg irriteerde bij Call of Duty Ghost en Advanced Warfare. Hier ziet het eruit dat het minder erg is. Je ziet ook hier het mannetje toevallig naast rennen. Dus dat is natuurlijk super top. Dat is beter, juist vind ik. Headless spots zijn er wel en helaas best wel overpowered. Zal je zien, ook iemand, Paul werd gesniped door een of andere Fransman. En die
Ik zat echt een motherfucking headglitsen. Nou echt, niet normaal. Ik zat te kijken, ik zat achter Paul te kijken. Ik zat echt naast te kijken. What the fuck, wat ben jij hier nou mee bezig? Je bent op Gamescom en je wilt rennen. What the fuck doe je achter dat muurtje? Ga weg daar. Maar dat was echt, dat is helaas heel erg overpowered. En ja, ik hoop dat het wat minder overpowered wordt. Vooral omdat de damage een beetje minder is. Maar daar kom ik zo nog wel even op terug. Maar in ieder geval, wat er ook erg opviel trouwens. En wat echt super vet is natuurlijk. Is dat de mappen zijn zo ingericht dat je door middel van bijvoorbeeld een wallrun. Kan je shortcuts nemen. En dat betekent dus niet dat je gewoon hier gewoon random tegen die muur kan aan gaan rennen. En dat is natuurlijk gewoon super veel beter natuurlijk. Het is leuk dat het erin zit eigenlijk. En ja, het geeft toch wel iets meer dynamiek zeg maar in de map. En dat vind ik eigenlijk... Dus dat is super tof dat het erin zit. Ik kijk trouwens even hier op mijn lijstje om. Ik kan echt niet alles onthouden hoor. Geloof me. En ik heb gewoon dingen op gesteken worden. Bewegen. Bewegen zeg maar van het maatje zelf gaat heel erg soepel. En dat vind ik heel erg prettig. Ook echt next gen bewegen. Ik weet niet hoe ik het kan zeggen. Maar in ieder geval als je beweegt. Je vloeit heel erg. Het enige wat een beetje raar in zat, was Paul had het ook, ik had het ook, ik speelde een keertje met Quick Draw, is dat het echt zo dat heb, zeg maar. En dat vind ik, nou, weet niet. De animatie was een beetje raar daarvan, maar dat zal misschien wel aan mij liggen. Maar verder, ja, speelt het heel erg soepel. En ook het hoveren, bijvoorbeeld als je ergens bovenop kan springen, dan is dat niet heel erg overbouwd. En je gaat niet echt zo, zeg maar je gaat gewoon echt, je zweeft er zeg maar op. Het is een beetje raar om voor te stellen misschien, maar ik vond het echt, dat vond ik eigenlijk helemaal niet zo erg. Dus dat is echt super tof, super goed. Wapens, jawel, wapens. Veel variatie vond ik eigenlijk erin zitten, qua wapens. Nou, Paul speelde hier dus met twee SMG's. Ik ben ook meer SMG's speler dan assault rifles speler, maar... er zaten best wel, ik zag iets van 6-7 assault rifles in zitten en ook iets van 6-7 SMG's. Dus dat is echt wel tof dat er gewoon een beetje variatie is. En volgens mij was alles best wel lekker speelbaar. En zoals bij Advanced Warfare, je hebt heel veel variaties in wapens daarin in Advanced Warfare. Maar eigenlijk heb je maar 4 wapens waar je echt mee speelt in Advanced Warfare. HBR3, KF5 en de, hoe heet ik weer, de bal natuurlijk en de... Eigenlijk zijn dat de 4 echte wapens waarmee je speelt in dat ontwerp. Hier zag ik nu al dat je gewoon veel meer variatie hebt. Het enige nadeel was wel, Paul speelde in het begin hier met een silencer, daarna met een unsilenced wapen. En de damage verschil is wel heel erg groot. Het lijkt erop dat, dat je gewoon met een silencer gewoon 2 keer zoveel damage, 2 keer zoveel kogels moet geven dan een unsilenced wapen. Waarbij ook nog moet gezegd worden dat je eigenlijk door een unsilenced wapen ook nog snel doodgaat. 2 of 3 kogels. Dus ik vind dat wel, ik hoop dat ze dat gaan patchen, want het schijnt wel zo te zijn dat in ieder geval dat je sneller niet dood ging dan eerst, zeg maar. Dus ik hoop dat het weer een beetje gepatcht wordt, want snel dood zijn, ik word daar wel een beetje geïrriteerd van, zeg maar. Snipers en zo, ja. Ik zag echt weinig snipers. Ik vond die ene gast, die met een thermal sniper, dat is natuurlijk Mongool, ben je dan als je daarmee gaat spelen. Ja, daar moet je gewoon niet mee spelen. Ik ben niet van de snipers. Mensen die snipers wel leuk vinden. Ik heb echt helemaal verder niks gezien over snipers. En ook niet tegen me gehad snipers. Dus ja. En volgens mij, snipers zijn nog eens heel erg overpowered. Omdat je gewoon ook snel doodgaat door een SMG of een assault rifle. We hebben het over de specialist. De specialist is wat je unlockt, zeg maar, in elk game. Dat zie je rechts onderin. Zie je zo'n cirkel, zeg maar. En er zit zo'n wit balkje in. Als die vol loopt, dan heb je een specialist binnen. Paul speelt hier trouwens met de spikes, zoals het heet. En als je die inklikt, 2 knoppen, dan jump je zeg maar naar voren. Of teleporteer je naar voren. Jump je neer, bam! Kill je mensen die hier voor je staan. Nou, dat klinkt overpowered. Nou, alleen dat is maar eenmalig. Dus het is eigenlijk niet zo heel erg overpowered. Ik denk dat het wel de meest overpowered is van alle specialists. Want je hebt ook de Golden Gun, zeg maar. Die lijkt een beetje op die van Destiny, namelijk. Daarom noemde de Golden Gun. Maar dan heb je een pistool en die is wel sterker dan normaal. Ik speelde er nog heel weinig mee, want ik speelde er mee toevallig. En je hebt ook de crossbow bijvoorbeeld. En ja, weet ik, het zag ook niet zo heel erg overpowered uit eigenlijk. En als je doodgaat ben je ook je specialist kwijt trouwens. Verder de score streak system. Nou ja, het is gewoon een score streak system natuurlijk. Je unlockt gewoon je score streak door middel van punten binnen te halen. Dus assisten tellen mee, alles dat mee, capture telt mee. Ik vind het eigenlijk wel beter dat het erin zit eigenlijk. Want je krijgt soms wel 5 assisten en dan denk je, kut. Weet je, 5 kills is
5 points. Maar nu heb je dan iemand op de helft. En ik weet niet. Ik zei dat al tegen Paul. Ik vind het eigenlijk wel een goed plan, zeg maar, dat het erin zit. Ik speelde zelf met UV Count, UV Lightning. Ik weet niet, bij Paul speelde voor mij een UV en een Lightning Strike en een zo'n steltchopper-achtig geval. De Orbital V-set zat erin. Die was speelbaar. Niemand speelde er eigenlijk volgens mij mee. Ik heb iemand niet tegengekregen, zal ik het zo zeggen. En de Orbital V-set is in ieder geval... je kan hem wegschieten. En dat is natuurlijk ook wel fijn. Wel lastig wegschieten overigens, maar je kan hem wegschieten. En... ik denk dat het wel een hele grote verbetering is. Dus dat eigenlijk goed aan de ene kant wel erin zit. Maar je kan het kwijtraken. Dus ik weet niet. Ik heb er gewoon echt motherfucking veel zin in deze game. En nog een kleine 2 weken wachten, jongens. En dan gaan we met z'n allen gamen. Op PlayStation en een tijdje later moet ik de Xbox gezet dat ik het omgedraaid doe. Maar nogmaals, ik heb er gewoon echt veel zin in. Tot nu toe vind ik het er goed uitzien. Nadeeltjes doen nog. Heel veel positieve punten. 3 kleine nadeeltjes erin. Silencers, patchen, health, patchen en die thermal snipers. Weet je wat we morgen mee moeten doen? Gewoon eruit dieven. Dan maak je een mooie game. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. En bye bye.